Silva en vandaag zijn we in Amsterdam en gaan we de 1 versus 1 opnemen hier. Maar ik ben hier met mijn broertje Miguel, mensen. Miguel gaat het vandaag samen met me hosten. Ik heb er super veel zin in. Ik heb een hete selectie bij me. Vergeet niet te liken, vergeet niet te abonneren en laten we beginnen. Amsterdam, laat jullie horen! Yes mensen, vandaag zijn we in Amsterdam. De stad met een van de beste voetballers. Maar zijn ze ook goed genoeg voor de 1 versus 1? Yo boys, mijn naam is Julian. Ik ben 16 jaar. Ik speel bij Telstar. En vandaag gaan die boys het moeilijk krijgen. Oké mensen, we zijn aangekomen bij de 1 versus 1. Die bestaat uit de laatste 16, kwartfinale, halve finale en de finale. Laat in de comments weten wie jouw favoriet is. Vergeet niet te liken en te abonneren. En let's go. Ik wil jou. Jij. Weet je wat? Hoe heet je? Wat is je naam? Slibus. Positie? 10. Ben je een flinke speler? Ja. Oké, jij mag zo flink zijn. Je mag zelf iemand uitkiezen. Of langer dan jij. Jij! Jij bent zo'n prooi! Ik ben hier met! Danilo. Met wie? Danilo. Danilo, waar speel je? AFC. AFC, oké. Welke positie? Links buiten. Links buiten. Ga je hem vandaag die samba laten zien? Ik ga hem zeker niet zien. Jij! 3, 2, 1! Hey, jij daar! Ben je al geabonneerd eigenlijk? Nee, hè? Nog niet. Abonneer even, neem even de tijd om te abonneren. Laat ook even een like achter. Ben je al geabonneerd? Oké, dankjewel. Veel kijkplezier. 3, Door is. Een goede actie, hoe voel je op dit moment? Goed man, goed man. Hij zei dat hij jou zou eten, maar wat heb jij gedaan? Ja, gewonnen man. Gewonnen? Is light, is light. Is light, hè? Zeg hem, Tamara, zeg hem. Tamara. Tamara. Dit is de 14 tot 16 jaar league, maar hij is wel een jongen die 13 jaar is en ook meedoet. Hij speelt bij Ajax, we gaan hem even kiezen. Mensen, Denzel, hoe oud ben je? Ik ben 13 jaar oud. En waar speel je? Ik speel bij Ajax. Oeh, mensen, 13 jaar oud, Ajax, welke team? Onder 15. Onder 15, je bent doorgeschoven dus. Yes. Oh, yo, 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 je getalenteerde speler. Jouw tegenstander wordt. Ik ben niet met. Bilal, mensen. Je kan deze jongen kennen van Touzani van de Street Captains. Hoe gaat het met je? Voel je je goed? Ja, toch. Ben je zelfverzekerd? Ja, zo, zo. Je gaat tegen Denzel spelen. Ja, toch. Goeie speler. Goeie speler, ga je hem eten? Ja, zo, zo. Oh, 3, 2, 1. Zeg je mensen, het zijn toch de jonge talenten die het vandaag gaan doen. Let maar op. 3, 2, 1. Oh, Villa, Villa staat in de lucht. Hoe moet je? Hoe was een goede battle, Villa. Dankjewel voor het meedoen. Bro, je deed het goed. Hoe voel je op dit moment? Je hebt verloren. Ja, teleurgesteld. Teleurgesteld. Je hoeft niet teleurgesteld te zijn. Denzel! 13 jaar oud mensen en hij doet mee met de oudere jongens. Ben je bang voor de oudere jongens? Zeker. Zometeen ga je één oudere jongen pakken, toch? Goed, ja. Zeg, kijk de camera en zeg, kom niet om te spelen. Kom niet om te spelen. Met wie ben ik hier? Mias. Met? Mias. Mias, oké. Okay. Zeg, Kento, vandaag ga je niet halen. Vandaag ga je niet halen. Met vinden! Hey!
zei, die had gescoord, mensen. Even herhaling voor zijn actietje. Je bent door, kom even in beeld, kom even in beeld. Kenton, je bent door, hoe voel je op dit moment? Goed, man. Hij, goed. Zei dat, hij zei dat hij jou zou eten. Niks. Niks? Niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks hier. Met wie ben ik hier? Mello. Mello, ben je van overtuigd dat je hem gaat scheuren? Ja. Zeg, ik kom niet om te spelen. Ik kom niet om te spelen. Wow! Go. Even, ik ben hier met. Gotje. Gotje, Mello zei, hij gaat je scheuren, wat is je antwoord daarop? Hij gaat niks doen, hij is klein, jongen. Je gaat hem eten, hè? Ja, kijk de camera aan en zeg, kijk de camera aan en zeg, je bent mijn ontbijt vandaag. Nou, dat niet. Oh, nee! Hij heeft twijfel, Mello heeft misschien gelijk, mensen. 3, 2, 1. Oh, joh, mensen! Het is een hele battle! Ja, ook wel, oké! 3, 2, 1. Op mijn gaas! Gechopt! Oftewel, hoe Paulus zegt, gechopt! 3, 2, 1. Echt in de haak! Deze mag wel even een herhaling. Je bent eruit, hoe voel je op dit moment? Ik voel me normaal, man. Ja? Dat was geen stress. Je was eigenlijk best wel zelfverzekerd. Wat zei je in het begin? Dat je ging eten, toch? Ja. Mello, ben je van overtuigd dat je hem gaat scheuren? Ja. En wat heb je net gedaan? Ik heb hem gegeten. Oei. Hé, mensen, strakke penalties. Hey, kijk en leren. Kijk en leren. Deze, Mr. Kijk en leren. Harry Kane. 3, 2, 1. Yo. Isaiah, wat zei je net? Je zei dat je hem zou eten, wat is er gebeurd? Normaal is die knie toch? Die knie. Is die knie blessure? Ja, die knie. Mensen thuis, laat weten of je hem gelooft. Oeh, jij. Ja. Jij bent aan de beurt. Mag ik kiezen wie? Wil jij kiezen wie? Mag ik kiezen wie? Wie wil jij graag? Ik wil hem. Deze is persoonlijk, ik hoor het. Hij heeft jou uitgekozen, maar is niet erg toch? Nee. Je gaat hem laten zien wat is. Ja, man. Zeg, vandaag ga ik je grauwen. Vandaag ga ik je grauwen. Hij gaat je grauwen, hè? Hoi. Mensen, hij heeft hem uitgekozen en hij heeft hem goodbye gezegd. Hij krijgt een grote bonjour. Keizo, ga je hem grauwen? Oh, ik ben gewoon als je hem mijn voeten laten spreken, toch? Wat een goede actie, mensen. De man die zei dat hij zijn voeten ging laten spreken is eruit. Dus hij gaat daar buiten zijn voeten laten spreken. 3, 2, 1. Mensen! Oh, als hij
hij deze had gemaakt. Oi, oi, oi. Geef hem die samba, Jairo, geef hem! Ja, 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 ja! 3, 2, 1. Jairo is helaas niet door. Sam is door naar de volgende ronde. Applaus voor Sam. Als jij die ene actie had afgemaakt, dan ging jij de geschiedenisboeken in, hè? Maar helaas, volgende keer bro, dankjewel voor het meedoen. Heb je genoten? Ja, ja, ja. Dankjewel bro. Oké mensen, we hebben een spannende battle gehad. Dit zijn de jongens die door zijn naar de kwartfinale. Let's go! Snelle voetjes, go! 3, 2, 1. Jij mag zelf je tegenstander uitkiezen. Denzel, hoe oud ben jij? 13. En hoe oud ben jij? 16. Mensen, zo zie je maar. Voetbal, bij voetbal kan alles gebeuren. Denzel 13 jaar heeft gewonnen. Hoe voel je eigenlijk op dit moment? Je bent door 3 jaar jonger even op je plek gezet. Ja. 3, 2, 1. Hij heeft nog gescoord, mensen. Als Slijf niet scoort, is het klaar. 3, 2, 1. Wat zei ik net? En mensen, ik hou van zijn zelfverzekerdheid. Mensen. Dit was de laatste jongen van de kwartfinale. We gaan over naar de jongens, naar de 4 jongens die door zijn naar de halve finale. 3, 2, 1. Jij bent echt een legend als je zo'n goal maakt. Ik wil even dat je een actie maakt. En precies wanneer hij denkt dat jij gaat schieten, geef je hem 1 kap. Oké? Okay? Je geeft hem 1 kap. Say less. Oké? Okay? 2, 1. Woo!
is een groot probleem voor de maatschappij. 3, 2, 1. Helaas is er nog geen winnaar. Dat betekent. Kom op! 3, 2, 1. Woe! Goed erin geschoten van Denzel. 3, 2, 1. Woe! Mensen! Denzel is in de finale, 13 jaar oud. En in de finale, oi, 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 Denzel. Hey Jairo, dankjewel voor het mede. Je hebt het super goed gedaan. Moeilijke tegenstander? Ja, maar het is technisch toch? Technisch, hè? Technisch. Klaar, maar technisch. Mensen, Denzel, 13 jaar oud. Je staat in de finale. Wat heb jij te zeggen tegen je tegenstander? Ik hoop dat hij ook gewoon een goede actie in huis heeft. Maar de beste mogen winnen, denk ik. De beste mogen winnen, mensen. Live voor team Denzel. Ik ben hier met... Sino. Sino, jij bent door naar de finale. Wat heb jij tegen je tegenstander te zeggen? Veel succes. Veel succes, hij heeft het nodig, hè? Oi, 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 mensen, laat in de comments weten voor welke team jij bent. Team Sino of team Denzel. 3, 2, 1. Hij wou het mooi afsluiten met de panenka, maar helaas. 3, 2, 1. Oh! Keeper heeft het! Mensen, dat betekent dat Denzel nog steeds in de game is. 3, 2, 1. Allebei gescoord. 3, 2, 1. Ja, ja, ja. 3, 2, 1. Oh. Wacht op, wacht op. Nee. Ja? 13 jaar mensen, 13 jaar! Wow mensen, dit was het dan, de 1 versus 1 hier in Amsterdam met Denzel als winnaar. Denzel gaat Amsterdam representen. Laat in de comments weten naar welke stad ik moet komen. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dankjewel voor het kijken.